En we trekken hier alweer de vierde groep aan groep 3. We zien nog twee toppetjes zo Hoogkamp in de baan. Nou, ze werden alles één. En er is ook nog even Tristan Valk erbij. Je ziet zeker iemand. Oh, je ziet hem 3 keer op het voorwiel. Dat is volgens mij die Tristan. Dat is volgens mij Dekker. Want wij zijn Dekker die 3 keer op zijn voorwiel gaan. Dus even kijken. 49, dat is Dylan Hoogkamp die hier koppositie heeft. En de andere Hoogkamp komt wel heel erg hard dichtbij. Hij heeft een paar binnenbochtjes en is Brian zo bij zijn broer in het achterwiel. Dan hebben we nog een kleine valpartij gezien, maar een heel klein mannetje. We moeten dan even kijken. Oh, dan gaat even mis Hoogkamp. Dan gaat andere Hoogkamp er voorbij. En dan gaat ook Dekker er voorbij. En dan kan nummer 31 de aansluiting vinden, denk ik. Dat is al Tristan Valk voor nummer 11. Maar dan komt de Hoogkamp, hij komt binnen door, hij moet hoog en dan gaat Dekker nog een Hoogkampje voorbij. Dan fietst Dekker zomaar even naar de eerste plaats toe. Maar Hoogkamp doet iets versneld uit de bocht, een andere Hoogkamp is nog een plaats verloren. En volgens mij